Pijlstaartrog planten. Maar ik ben bang dat uw gedachten zullen worden afgeleid van uw ware toewijding aan Christus, 2 Korintiërs 11 vers 3. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. Wachten op iets vereist zeker geduld en loyaliteit. Dat is de boodschap die Paulus aan de gemeente in Korinthe, en ook aan ons, geeft: wees geduldig en trouw in het wachten op de komst van de Heer, ook al kan de wachttijd lang zijn. In de lezing van vandaag is Paulus bang dat onze gedachten op een dwaalspoor worden gebracht en zich van Jezus afkeren. Bovendien zullen er in deze wereld veel aanbiedingen zijn over een andere Jezus, een ander evangelie, een andere geest dan die welke Paulus predikte, 2 Korintiërs 11 vers 4. Onze gedachten kunnen inderdaad door verschillende dingen op een dwaalspoor worden gebracht, vooral als we niet weten wanneer het wachten zal eindigen. Soms hebben we het gevoel dat we verdrinken in een rivier. We weten niet wanneer Jezus, de rechtvaardige koning en de rechtvaardige rechter, zal terugkeren. Vooral in dit huidige leven kunnen we ongeduldig worden en willen we zijn beloften onmiddellijk ontvangen. Laten wij hem dienen met heilige oprechtheid en zijn hart behagen in ons dagelijks leven. Ik nodig de heer Christian Suharto van Battera Rayawali Nusantara, Baranes, uit om de lofzang op de prachtige familie van de oude, Kiesje, Battera Kasi te vergezellen en de volgende lofzang te zingen: dien met meer ernst, dien met meer ernst, God diende mij eerst, liefde, liefde dieper, liefde dieper, God heeft mij het eerst lief gehad, liefde dieper, vergeef nog meer, vergeef nog meer, God heeft mij als eerste vergeven, vergeef nog oprechter. Deze periode van wachten op de komst van de Heer stelt inderdaad onze trouw op de proef. De vijand van onzekerheid is ongeduld, en de vriend van onzekerheid is ons vertrouwen en geloof in Christus. Laten we de pijlstaartroggen planten. Het is beter om de pijlstaartroggen te planten. In het dagelijks leven van de Javanen wordt met deze uitdrukking vaak bedoeld dat ze zich ervan bewust zijn dat ze iets wat niet is gebeurd, niet durven te bevestigen. Pariero is een lokale rijstsoort die lekker smaakt en ruikt, maar de plantperiode is vrij lang, waardoor er maar 2 keer per jaar geoogst kan worden. De uitdrukking Nander Pariero is bedoeld om een houding of handeling aan te duiden die pas na lange tijd resultaat oplevert. Daarom moeten we geduldig en trouw wachten. Mogen de Heer Jezus Christus u zegenen, amen. Inspiratie voor vandaag: hoewel God soms traag lijkt, is Hij in werkelijkheid nooit te laat. Lebih sungguh kepadaku, mengasihi